We zijn vanmorgen al, we zitten wat in de politiek en dat had een beetje te maken met dat we 18 maart, dan mei we weer naar de stembus. Dan maken we de Tweede Kamer hebben gehouden. Nou, die had een kabinet, zitten dan inmiddels wel wezen, is de verwachting. Maar we ben ik wat touwen naar Rieden. En naar Kaspelen hebben we hier nog zitten. 2 dames van de gemeentebelangen naar Kaspelen. Ja. Goedemorgen, dames. Goedemorgen. Goedemorgen. Dineke Terpstra en Pravina Terveld. Klopt helemaal. Welkom. Nou, we gaan eerst maar even beginnen met de geschiedenis van deze partij. Die shop me jongen van, wat komt er nou? Wat komt De geschiedenis van de partij. Nou teken ze houden u zo'n verkiezingsprogramma daar rijdt op ons naar je les, maar niet op een geschiedenis. Je zag natuurlijk niet, maar ze houden haar haren meer van. Ik hier juist Robert opzag. Zijn er natuurlijk. Nee, maar zeg maar even, je bent begonnen, laten we maar even heel duidelijk wezen, deze periode met 3 jiersleden. Ja. En je mocht toen even meedoen in het college. Die periode daarvoor, ik al volgens mij. Toen ik ben even zijn naam kwijt. Max de Haan. Max de Haan, die had ik in ieder geval 2 periodes zitten. Of in ieder geval 2. Oral of zo. Oral, ja. Oké, nou, dus 3 zitten, Helnium, en je mocht met mij doen. Maar van 3 zitten in het begin, eindig je hem nou met 1 zit in Rie. Want er zijn 2 mensen, 1 is naar de FNP te overstapt en de andere is van hemzelf begonnen. Ja. Nou, dan zit je daar als ingeling. Wat is er nou precies gebeurd? Dan mag we het wel even bestilzien. Hoe krijg je het van? Hoe krijg je van 3 personen naar 1? Ja, wat is er precies gebeurd? Dat weten we zelf eigenlijk net. Maar ze koerden net mijn wander in door op een gegeven moment. Maar daar is best een onderdeel van, hè? Daar ben ik ook onderdeel van. We koeren net meer. Maar ik ben gewoon met GBA Bleun. Dus er werden op een gegeven moment de mannen koeren gewoon net mijn wander. Nou, de een had er verkozen om voor hemzelf verder te gaan. En de andere is naar het FNP gegaan. Omdat er meer... We zijn natuurlijk gewoon een lokale partij. En die hier eerlijk gezegd wel wat meer ambities als dat we Jacob aankomen. Ja. Dus die is naar het FNP gegaan. Ja. En dat vind ik heel jammer. Ja. Maar heeft meer ambities of minder ambities dan andere partijen? Wat begreep ik er nou? Wat zei ze nou precies? Hij heeft meer ambities als dat we hem aankomen. We zijn gewoon een lokale partij. Als het bij de FNP is, dan kies je nog een lokale partij. Beetje verder. Je bent ook lokaal, maar dan kies je nog een beetje verder. Provinciaal. Dan kies je nog provinciaal en desnoods nog... dat is een beetje mislukt, maar desnoods kies je nog verder. Ja. Kies net naar de Tweede Kamer. Maar... Nee. Maar wat betekent dat dan voor die persoonlijk? Want dan is van 3 en 2, dan heb je geen fractie meer. Best alleen als iemand of een vrouwsfractie, bloed en roer. Ja, dat is gewoon net leuk. Je had de expertise echt net meer van hun en dat mis ik best wel. En dat ging best wel bij andere partijen lezen. We hebben een heel mooie raad. Iedereen wil hem wel helpen. Maar zit er wel alleen voor de gemeentebelangen. Dat is gewoon jammer. Maar dat is wel bijzonder. Dat is dan één persoon als fractie haast, maar je mag wel een wethouder. Ja, wel een wethouder. Ja, dat gebeurt net vaak. En dat is best wel heel bijzonder. Ja. Je mag een onevenredig oordeel in het beleid van de gemeente dan. Feiten. Nou, dat weet ik net. We zitten gewoon in een coalitie. En we leveren een wethouder. Er zitten met z'n 3 in een coalitie. We leveren alle 3, dat CDA 2, alle 3 een wethouder. Ja. Okay. En je wethouder is Jelle Boerema. Ik ken al van oren wethouderskip en maar hij is geen GBA-lid. Nee. Net bij hem op een lijst. Nee. Maar wel wethouder op dit site. Daar is vanzelf wel goed oorlees mij. Maar ik kan me ook vaststellen dat mijn skaatfractie ha. Want ik zal even naast die Pravina. Dat is een bekend gezicht in de rietsel van Achtkarstelen. Bist u op dit site ook al skaatfractielid? Draait u mij in het politieke circus? Ja. Dat klinkt wat oneerbiedig, maar... Nee, ik ben nog 4 jaar skaatfractielid. En draai eigenlijk volledig mij... nou, eigenlijk wat je mag zijn, Dineke en ik ben together. Maar wie verdeel ik alles together? Wie probeerde naar de commissies te gaan? Maar in die zin, eigenlijk... bewijs van best een soort rietslid, maar net officieel rietslid. Ja, dat is net beëdigd als rietslid, maar wel, dat draait wel mij in het hele proces. Hoe komt je hem, wat ik hier vanuit je de toekomstige lijst ook leer? Hoe zorgt hij eruit? De top 4 of 6 maar. Ja, dat is al die enige werk van. De top 4. Ik sta op 1, ik mijn liefstelijke wijze. Pravina op 2. En dan hebben we nog Sipke de Hoop uit Zwitserheide, die staat op 3. We strijden hadden met Anne van der Waal uit de Tillen. We hadden een heel mooie brede lijst. Ja, maar daar komt het uit. Ik kom uit Kootse Tillen. En Pravina? Ik ben juist de ver. Ja.
Ja. Maar waarom was je voor de GBA kiezen? Nou, de vraag kwam op een gegeven moment dat ik me wil inzetten wil voor de politiek. En ik ben wel in dit met name echt wel shirt van wat kunnen we lokaal. Want we hebben natuurlijk een soort landelijke partijen wel bij u sowieso in de rieën. Maar ik vind met name belangrijk dat u zijn eigen stem get wordt. En dat wij dicht bij de meesten staan. En ik had altijd het idee... mijn wel landelijke partijen, ik wil het wel mij wat hun beleid is natuurlijk. En dat ga ik de Aron de Fjouw ik wel mij maken. Meestal wie thuis te vinden. En vooral op lokale vraagstukken. Kunnen wij echt wel leveren. En dergelijke een eer naar Jan van de mensen. Ja, maar is het net zo is het net een beetje een kunstmatige verdeling van dat je toevallig een landelijke partij bent, dat je het lokaal net meer dat op inzetten? Want dat ik vraag, maar voor mij is het helemaal net zo. Als je nou een Partij van de Arbeid bent, of CDA, of Margaret, elke nieuwsgeld is dat de meerskip, de lokale meerskip, op nummer 1 staat. Dat is net zo vreemd. Nee, en dat is natuurlijk logisch. Zij voeren natuurlijk ergens het beleid uit. Maar ik merk wel, als er landelijk wat besloten wordt, dan is het wel vaak in de rier dat zij zich daar wel om verhouden maken. En neem eens een voorbeeld dan. Ja, god, wat laatst. Ja, dan stel je wel een vraag. Ja. Maar ik jij dat vaak van, ja, maar wij zijn lokaal en dat is landelijk. En alsof dat een verschil is. Ik doe dat net zo bot. Ik zorg dat net zo bot. Nou, dan ging ik dan is over de opvang van vluchtelingen. Wij als lokale partij zeggen echt wel, wat past er in onze gemeente? Ja. En als je in het landelijke politiek zit, hast je daar wel natuurlijk een beleid over. Hè? En dan kun je hun net natuurlijk zeggen van, goh, maar wij... zeggen alleen nog naar het lokale stuk. Hè. Zij gaan ergens wel uit te voeren wat landelijk natuurlijk het beleid is. En ik denk wel, en dat gaan wij natuurlijk wel mij maken met dat vraagstuk van... Ja, want dat is wel vanzelf... Achtkarspelen is een vrij rechtse gemeente, kun je het wel zeggen. We gaan nu het FNP-programma, die zegt, kan je het geen AZC in Achtkarspelen. Hij heeft als gemeente met belang in Achtkarspelen, hij heeft daar ook al een instelling hoor. Ja, zeker. En we zijn natuurlijk een Lietse gemeente, maar ook met al je Lietse dorpjes. En we hadden heel mooi ook in ons programma staan aard en schaal. Maar dat is ook zo. Een groot AZC past in geen enkel dorp van ons. In Kootstertille ben nou op het moment krijgt voor het Oekraïners opvang. En dan ben een alleenstaande man. En ik kan alleen nog een rondje om mijn pois rennen en dan ben ze weer om. Er is gewoon echt niks van hun. En dat wil heel net zeggen dat die mensen crimineel zijn, want dan ben ze in de aard helemaal net. Maar er is gewoon niks. Zulke mensen zijn beter in een grote stad. Aan de andere kant, de spreidingswet komt eraan, die is er al. En die bloot er ik. Dus in die zin kan de gemeente willen zitten wat ze willen, maar ze zijn gewoon verplicht aan de opvang te doen. Ja. Dus daarom kom je net doen. Nee, het hoeft net een AZC te wezen. Nee, dat ook correct. Het hoeft net een groot AZC te wezen. We vangen heel veel Oekraïners op, ook in Tjerken. Helaas is er net meer zoveel belangstelling van de Tjerken, dus daar komen dan Oekraïners in. Maar ook in Hoesen en we vangen statushouders op. En dat doen we alle jaar heel goed. Maar juist die vluchtelingen, die worden vaak opvangen in grote AZC's. En daar ben we gewoon de gemeente net voor. Goed. Wat ben je kernpunt van de komende jaren? Waar zullen je hem op inzetten? Waar wil je een verschil maken? Maar welk onderwerp? Dan moet je met hem zelf kiezen waar het antwoord juist. Nou, beginnen mij beginnen. Wat wij sowieso, we gaan een heel soort vragen naar natuurlijk woningbouw. Juist weer natuurlijk het regeerakkoord op het nieuws. Dus daar willen heel grote plan maken dat er dus woningbouw moet komen. Wat voor u heel belangrijk is, dat wij in onze dorpen dat het leefbaar blijft. En hoe hou je dorpen leefbaar? Dat is dus dat je een goede doorstroom hebt. Dus woningbouw voor elke niet. Dus voor oudere mensen, maar ik betaalbare woningen voor jonge mensen. Wat wij zeggen is, een heel soort jongeren wen je gewoon nog thuis. Maar die kunnen gewoon net een plakje krijgen. En wij gaan natuurlijk, ik de SWA, die natuurlijk bij u verbonden is. Maar er wordt net genoeg in die zin bouwd voor onze jongere mensen. Wetro die doorstroom, ik goed erin. De mensen op leeftijd, die willen misschien wel wat kleiner wonen. Maar dat is ook net betaalbaar. Hè? De meeste mensen die dus een eigen woning hadden, die het als Safir Arbeid hadden, die wil misschien wel naar een kleinere woning daar. Maar dat is natuurlijk, dat zijn dus die stap ik naar meisje. Dus we creëren dus een ruimte voor doorstroom. Dan hebben wij wel de aanronde, ik denk
hier hebben wij echt wel de mooie plannen, Sjoen, die de gemeente voldoende is om te bouwen. En ik denk dat er wel een heel soort variatie in komt voor iedereen. En nou, dat is wel een van de dingen waar ik u sterk van mij willen. Dat wij dus de jeugd, maar de dorpen vooral leefbaar willen houden. En dat hoor je dus mij, dat je mensen in de dorpen houden. Voorzieningen, dat zijn wel de belangrijkste dingen. En het tijdelijk benjen op eigen heem van Ben, hoe zit het gemeentebelangen daarin? Daar ben we ook helemaal voor. Het maakt het helemaal net uit hoe. We moeten gewoon uit die en passen. Ik had een zoon van 32, die is nog in een huis. Hartstikke gezellig, niks mis mee. Maar die wil ook graag een eigen huis hebben. Maar het is er gewoon net. En dat wat Pravina eigenlijk zei, de moeten huizen bouwen worden met mensen wat aan haar. In Kootse-Tille hebben we hele mooie grote huizen gebouwd. Ze zijn te duur voor gewoon de normale jongeren die dit staat. Maar starterswoningen ha. Ja. Starterswoningen werken, de ouderij. Het is vanzelf echt weer een heel landelijk of provinciaal en landelijk thema probleem. Ja. Nou, we gaan eerst de verkiezingscampagne in. Je bent wat Lukrek zei van 3 zitten naar 2 naar ingang. Het is een beetje vooruitzien, maar wat is de verwachting en de hoop van de gemeente Belangrijk Karspel? Ga je weer voor die 3 zitten of denk je tuurlijk, van, nou ja, tuurlijk. Tuurlijk, ga je weer voor die 3 zitten. Nou, misschien mag ik het even opvullen, want wij weten, mensen hebben een gloeiende hekel aan ellende binnen politieke partijen. Ja. En dat meestal straffen, de kiezer straft het onmiddellijk al. Ja. Nou is dat na je concurrentie komt in een Kaspelen. Dus je hem krijgt een stuk lastiger. Hoe zul je hem nou het vertrouwen bij waarom krijgen, maat? Hoe ga je dat doen? Toch gewoon normaal te doen. En correct wat Witskek zei, wie verschillen in al die partijen, en dat zei je ook correct. We verschillen net zoveel in inwander. Je moet gewoon normaal doen, je eigen achterban wat zie je. En inderdaad, er zijn meer partijen die hetzelfde fevervisje. Ja. Maar wist je het wel wat Skipstrand. En we gaan gewoon voor het rijden. Ja. Nou, vorige ging je een zandje 100 stemmen, hè? 3 zitten. Ja, klopt. Dat liep het net vol, hè? Maar het is natuurlijk wel vol, hè? Een zandje 100 mee. Para Karspel wel. Para Karspel is het best heel vol. Ja. En zeker van lokale partijen. Ik denk dat wij een van de liefste partijen binnen. En dan wat wij binnen helle dan is dat best groot. En wat springt eruit? Wat je als gemeentebelangen nota binnen helle Nou, als we zeggen naar onze lijst. Ik denk dat wij een hele diverse lijst hadden. Maar vanuit alle lagen uit de gemeente. Het zijn ondernemers, maar het zijn mensen die vanuit het sociale stuk komen. Vanuit de verenigingen. Dus we hadden net een hele lange lijst. En wie hoef ik net? Nou, bij wijze van 40 mensen op een lijst. Dat is helemaal net aan onze partij. Ik denk dat dat heel inherent is. Maar wel heel divers. En mensen die dus echt in de maatschappij staan bij ons. En ik denk dat daar wel onze kracht leidt. Al ben we heel lied en lokaal. Maar dat is wel, ik denk wel onze kracht. Ja. Okay. Stel, in een horror, stel dat je morgen aan de knappen zit en je mij wat verhoren. Wat is dan het eerste wat je verhoren wil in Kasper? Oppakken willen. En daar zitten van 1000 huizen erbij bouwen? Nee, dat zou heel mooi zijn. Nee. Dat we gewoon... Waarom? Maar wij joggen het. Wij zeiden van, nou, dat moet nou een keer oppakken worden. Ja, verdorie, dat is nog net slager hoor, hoe een fjouwer, daar zijn we nog bovenop. Ja, nou, wat mij altijd heel bot stoort, is dat er zoveel yield. We hebben volgens mij, ik ben me er net op vast, met een begrutting van 100 miljoen en er gaat 50 miljoen naar het sociaal domein. En dat is al jaar heel goed. Ben er vaak heel goed, maar het is op een duur net meer te behappen. Dat is 1 miljoen per week. Het sociaal domein. Hè. Alle mensen die dit... En dat is net meer te doen. We krijgen er net genoeg heel straks meer van. Want daar wonen ze dus in Den Haag ook op bezuinigen. Daar zullen we wat doen maken. En hoe? Waar pakken we daarvoor rond? Dat vind ik een heel groot Het sociaal domein, dat is natuurlijk wel een onderdeel wat verplicht is, hè? Ja, dat is het. Maar het is net zo. En nu krijgen we nog voor heel veel volle geld. Maar op een duur moeten we gewoon zeggen, helaas, we krijgen er geld meer voor. Met critici en wat wolken, wat prioriteiten had. En dat is best heel moeilijk, want ik ben altijd meestal de dupe van. Ja. Wil jij de muziek? Ja. Dat shirt dat wij ermee ophouden maar. We moeten ermee ophouden. Ja. Dieneke Terpstra en Pravina Terveld. Dank voor je komst. Succes de Succes met de campagne.